Man over woord. Zo dadelijk gaan we dus nog veel verder terug in de tijd. Maar eerst maak ik graag van mijn tak. Deze tak, om precies te zijn. Want mijn tak is een krak in het maken van het volgende geluid. Hebt u dit gehoord? Krak is het woord dat we gebruiken als iets krakend breekt. Krak is een onomatopee. En wat dat woord wil zeggen, komt u nu te weten. En dan nu graag uw aandacht voor onze taal in zijn meest eenvoudige vorm, de onomatopee. Het begrip onomatopee bestaat uit twee woorden die uit het Grieks komen. Onoma, wat betekent naam, en poeo, wat wil zeggen ik maak of ik verzin. Onomatopee betekent dus ik verzin en maak een naam. Maar wat is een onomatopee nu eigenlijk? Volgens mij zit hier een koekoek. Het geluid koekoek is het woord koekoek geworden. Een onomatopee is dus een klanknabootsing. Alhoewel, het is toch niet altijd zo evident. Neem nu bijvoorbeeld het kraaien van een haan. Een perfecte imitatie is onmogelijk. Daarom verzinnen we een woord met klanken die we wel kunnen produceren en die volgens ons het meest lijken op het echte geluid. Daarom kraait een haan bij ons kukkelukku. Maar als nu datzelfde beestje 's ochtends zijn keel openzet op de Russische toendra, op de Japanse rijstvelden of op de Spaanse hoogvlakte, dan klinkt het kokoriko. Kokoriko. Kikiriki. Kukukuku. Kokekoko. Hoe kan dat nu? Het gaat om hetzelfde dier met hetzelfde geluid. Wel, elke taal bestaat uit een verzameling klanken. En die klanken zijn natuurlijk in elk land anders. Goedendag, ik ben de Pieter. En wie bent u? Hola, Pieter. Soy Alberta. Je viens de la France, Bourgogne, département 71. Здравствуйте, я Александра, и я приехала из Казахстана. Konnichiwa, Pieter-san. 日本から来ました. Kitazawa Kozet と申します. Yoroshiku onegai shimasu. En wie bent u? Salam, ana Yasmina Moulay, mlemdina Toujda van Maghreb. Bij onomatopeeën maken we dus gebruik van de moedertaal. En zo ontstaat een afspraak over de uitspraak van diergeluiden. Tok, tok. Tok, tok. Kakaraka. Koetkoeda. Kuku, kuku. Koek, koek, koek. Waf, waf. Woef, woef. Wauw, wauw. Gaf, gaf. Hou, hou. Wang, wang. Knor, knor. Groin, groin. Oink, oink. Groe, groe. Boe, boe. Boehi. Hada meken diroosh hal halof. Mhit meken nakloosh. Natuurlijk beperken onomatopeeën zich niet enkel tot diergeluiden. Een kind leert bijvoorbeeld spreken door klanken na te bootsen. Een brommer wordt bijvoorbeeld een broem-broem. Vroem-vroem. Brum-brum. Broem-broem. Brum-brum. Een trein, een tjoek-tjoek. Tjoeke-tjoeke. Tjoek-tjoek. Tjoek-tjoek. Katang-kotong. Katang-kotong. Of een ambulance, een tuut-ha-tuut-ha. Papon, papon. Nino, nino. Pew-weew. Wee-oo, wee-oo. Piepo, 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 piepo. In elke taal zijn onomatopeeën dus uniek en verschillend, net zoals ieder van ons. En dan verdwijn ik nu graag uit beeld met een zoef, gevolgd door een crash en een au. Dag. Overwoord.